Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct yere. Pede lutude, pede bakade. Het water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Bakamane kolio baka. Ekonemu boko. Bakamane kolio baka. It's nonsense. Balai wa mooi study. Tide na Monday. A Monday voor 13 december 2021. Vijf gangen ayo. Hoop alasani. Ego boom. Beetje regenachtig. Ja, bita pesi. Tide mate me verneemt dat hij alleen behoorlijk in binnenland. Ja, zo niet echt. Hij kan natuurlijk. Hij kan maar niet dat. Hij kan. Ja, kan toemizi. Voor mij dat zo. Maar. Awere dungu te. Daar kin baka. Daar kan je wansu toefasi vien. Isabi. Maar goed. We balalas maar mooi studie. Tapu na Monday en zo. We hebben een weekend achter de rug. En ik heb van taki me hoop taki a weekend i vende en voetbal do you van odu sani even naar rust uit of nou een taas aan via die je doet naast je dagelijkse san die je doet normaal door de week. Goed, ujanya kintaki tapa mondia zo we zenden uit tapa 99.7 hoe dit tapa buku en natuurlijk kan je herhalen tapa 8.5. Ik kan bericht me, tapa 8788547 en natuurlijk ook tot tapo 485871. Zawo luku tide, wo luku wiki die passa afeda, een persconferentie bij de over het onderwijs. Kijk, wanneer er wordt gesproken over het onderwijs, dan aboen je volg, want onderwijs, nee, nou je toekomst. Ja toch, teke leli. Jouw toekomst. En met z'n allen nu sabi, bijna ik had ik zeker vanaf, kade ietsje voor 2010, maar zeker na 2010 dan verschillende nieuwe modellen of nieuwe wegen zijn ingeslagen voor onderwijs voor kwantavasie en verschillende wegen bewandeld. En natuurlijk dat die boom, maar soms ima vinden we een lijn in door na PCP wando want niet jaar 1 ik ken je jaar 2 ik kwam aan nieuwsam bakadang je chaides maar in de waar maar hoe denk je dat we gaan nu aan een traject een minister jij probeert voor te kijken alles maar mee voor begrijp het beleid die aan het onderwijs en a transformatie die moet je aan je onderwijs. Maar ook toe bijzondere aandacht die moet je naar onderwijs in je binnenland. Want jarenlang, hoe ze bij achterstand van binnenland, jarenlang, hoe ze bij niveau van onderwijs in je binnenland. Dan is het goed dat bij tijd ding legt uit, alhoewel de laatste die voor de persconferentie verschillende kritieken komen, zeker vanuit het binnenland, voor onderwijzers die bijna ik had die kiesja ondersteuning al zodanig vanuit het ministerie. Het ministerie weer spreekt dat hij. Ja, en ja, persconferentie die man die dat hij aan. Maar we lukken atolide, die net ook toe. Hoe abi dat hij en ja gewoon saboto. C47 CV bij beleg of tenminste de maar bij abi wang meeting. Maar want dat je aba vaccinatie dwang voor bedrijven. Ik heb vaak beweging van de luku apistoria
Ja, bij de man taki ook toe over de belasting schrijven. Wanneer die kito qua SWM, maar dan Oosterling no wanneer verlenging contract mo, is hebben man bereiken pensioenleeftijd kaba. En wanneer die kito bokong na SWM, ja, ne voor Clifton Linga ekai, trouwens vice-president Takidati, en jullie een gesprek aan Nyon Sumang, na die man teke een waterstation en niet gebruik. Ja, dat is een mooie story ook toe. En natuurlijk, weekend die passa, voetbal, bigi piazza en ambaka. En ja, warming up toernooi. De man, de man be, of tenminste, de man gaat start voor het toernooi en zo. En Intermongo tapu Guluma Groningen. Ja, ik denk SNL winnie voor. Laat je tegen stander voor SNL bakken. Maar ik denk SNL winnie pe, bent een liar. Maar inderdaad, de man zo Groningen. En ja, een discussie over een kerstboom ook tot op een plein. Hoe is dat allemaal moeilijk, Gerrit? Weet je echt? Wauw, moeilijk. Kan je dat je moeilijk volk, maar hoe lang is dat niet? Dus wie look was aan, maar bijna soms me je gevoel ik bijna idee, want teken was aan niet doen. Want de allerlei die de man of in het taki en if je not aan putanga in Sudan. Bijna is a guy aan fika, want de man de bezig aan een kerstboom op een plein. De man walk of decoreer, zet hem maar kom mooi. Isabi en ja, de kritiek, de no makkelijk. De kritiek dat aan de no makkelijk zeven. Regering bereikt akkoord. Dat je weet dat je ook toe wat aan je kabang de data. Ja, en natuurlijk een discussie die nog steeds. Maar de minister dat je toe aan Sani. En kan je inderdaad de man bedenken aan systemen. In oma taki de data ne je doet een oorkobong. Is er nog meer dat je aan sama die. Is dat een taki bagi die luku asanja minister de taki. Atu, die minister taki. A overeenkomst a make mofu aan de data. En hij go aba a money wang verhogen van money. Maar sarema i do. De man dat ik zo sama de man kai sama kon verwijsbrief egi isabi. Even mis, dan technisch zijn ja even. Even hoor. Ai. Magbang atrawang. Ay dai pot atrawang. Oké, even een technisch zijn ja, even.
Ja. Isabi dan amang tagatoli fu taki de man een boek over facturering vindt plaats. En ik heb hem taki, ja, biso sama taki, je gona een specialist en hij holi misef, ja, want tu vraag hij stel met je kaba, afasan dem bengo teke verwijsbrief go. Dus ala de sande, amine se taki na sandi, wegi luku. Natuurlijk, anomu de zo, me begrijp amine se zei taki, apia wanse di mu luku ma, amu de tu taki, ya bison data ya aiwani namo anopoi desha sama ufaza na ifi taki nono adata ya na luku misa adata ya na idesi mi na behandel mi na duza amudu dan fudi regelo mo strak dan dene verwijs desma op tijd want dat is evika de wansani isabi so sama ya na lige ang yo su data te beina iwani feti fosi da vinya verwijsbrief I begrijp ano moet dit zo toe. Want if minister het aki ja verwijs no me verwijs toe misi wandang. Druk tapu a zorg, a kosten, a la disidati. Maar dat die nom leidt tot tasani. Maar we gaan terug naar patoli. De man doet dat ook en natuurlijk de man kies betaald voor zijn reden. Maar me begrijp aan mevrouw die dat is jangan dat die bagi die tego als een specialist ja. Igo so they see the kaita kina luku jo luku e funa wan so funa wan sambe du de no li se if don't do next the tank stel you want to vraag va je FIFA disi dati anya you okay ja bon daar is ago isi ma amai boek amai pocheng bo afale idag monya mo kizi isi dus abisi de minister wani abi bumbu serieus aandacht gi abisi de weekend dan pertje aluhur be abiwang picking etentje ving zeg maar voor sluit af na 23ste jaar voeding of tenminste afvissa daarvan of tenminste de piki opopo daarvan of de sani die bij de zo een beetje gekoppeld aan een 23-jarig bestaan voor een partij. Pe de coalitiepartners BD isabi bravo taki an helu sude man noiti ala de tamang de ma VAP be jape ook toe fu feliciteer de ma fu taki wan word toe NPS be dape isabi somona orumang en somota ya mai draag over Gideon Kouwang en inderdaad somano noto mo janya politiek e begrijp somo mege ook toe om esa mee en ja politiek somo na echte mangsang amang teke ervaring. Maar natuurlijk wat usam miti somo. Echte san miti amang tama itaki no ma ama sapun voor zeli somo aan je carrière vi actie somo sa een aantal dieptepunten van man aan je politieke carrière dan ama musukai sang sapundwanga manamo. En dat kan ik begrijpen. Loko fi jangawa man bijna te toelazy I jamau kasi. Ja, ama kong en ama inakia san bos. Je vertrouwt man bakar man kong. Ama inakia san bos dan. Ja, ik weet niet of hij een hekel zal hebben aan sapun. Maar alle tjeke van maar ze figuren taki. Me vergeef, maar meneer vergeet. Ja toch? Zo bo. Maar vergeef je. Maar no man vergeet is hij dwanging. Maar ja, denk je dat al een les samen lady zeker uit sapun haal uit aan zomo. En de man die vanuit agoton royong gedachte altijd. Isabi. En dat al aan gedachten zijn, inderdaad, kan er weer een samenleving bij ik heb meer gebruik voor apathische. Zeker in de buurten, in de wijken, voor maar ondersteun elkaar, voor man tapu zevi. Ja, weet je, vraag aan de dag, bijna allemaal, ewan dit op een zevi, in die zin, taki, bijna tama, jullie bij die bepaalde buurten, ja, en ewan buurman. Maar het is goed, wanneer je tegen die bij een bier die.
Anotaki fu ala dei just askotu si king etaki sa matoli. Maar umuman, je hebt jezelf ondersteunen voor aan de luku. Overheid heb je moeilijk. Dat je abi zo pesi, zo bierti, zo passie. Je ziet dat je de mai komt bij elkaar. Eva de manenge, de mau chai doti kan, de ma potimoni. De mai suku fu se ka passi lapu jolo. Dat kan de vrouw jape, van een pikisani, voor de vrouw boli of voor de bij een soft chai contact je buur, luku je. Is die no man jij nou kom uit, ik een soft dingi. Is die dan, we moeten elkaar kunnen helpen. Die dingen moeten veel meer gebeuren binnen de wijken, binnen de buurten. Maar luku voor Tobi, de eindja passie. Buurvrouw voor a eerste, zo nee, dat kan a buurman voor mindi bede. En ata buurvrouw nee, betekent de samen voor buurman dan. Je begrijpt dan. Kunnen we niet samenwerken. Maar dat moet veel meer gebeuren. En dan zullen we dingen kunnen doen op buurtniveau, op wijkniveau, op straatniveau, zeg maar. Dan, hoe kan je jezelf ondersteunen, jezelf. Maar atobi anga de piki lau zani. Of if je ke ja, mi limine, bo mooi sama. Dat ja moede. Zie? Natuurlijk kan het boem voor je anga hide a buurman of buurvrouw. Maar het is wel goed dat we hebben contact en waar nodig is aan de voedsel dat we van elkaar gaan ondersteunen elkaar. Is het dat in sama voor Akoloi Konde en omgeving daarbij en ja oosten de sama kisi stroom. En ubi sianga dati natuurlijk een regering wat dat stuk dit betreft de man begrijpt en beseft dat je de sandena behoefte die desma bifanodu en weet dat je gosodo voor doe san desma bifanodu. Aan plicht voor jou ik regering en in tandoing. Zo ook toe, ik heb een waterstation tegen eigen gebruik aan komen wijnen de. We snappen dat ik komen wijnen sinds jaar en dag een probleem aan water. Maar niet alleen daar al, ik heb een SWM-directeur zei dat ik. Bijvoorbeeld het zei na qua productie, meer productie die ervan nodig. De man moet ik gebruik voor zeker een model die de man hanteren daarvoor. Gebruik water vanuit bijvoorbeeld als Suriname, rivier. En de man is zuiver en mooi. En uiteindelijk dat je kon alleen sama also. Want ik heb van dat de waterbronnen, de waterpeti, de maai droog uit. En als je andere mogelijkheden hebt, dan maak je gebruik voeding. Ik weet niet of het goedkoper is of zo, maar je maakt gebruik voor de mogelijkheden. Ja, maar nogmaals, welkom. En dan we lukken de historie. Natuurlijk, je kan bericht met tapa 8788547. En je belt even in tapo 485871. 8 na half 1 aini sana kone kintaki anga bagili. Dan onderwijs, hoe je een persconferentie die minister beleg. En denk taki want toe aantal sani verschillende san taki. Even je ben focust op alles aan san taki dan. Natuurlijk hoe nee kabataki tide. En het zou ook te veel worden. Maar hoe luku aan onderwijs aan binnenland. En wat aantal sani de luku laas. Da masa Michel Felicie die de man potje de man die moet trek a groep 9 onderwijs en ja binnenland. Da ubeja man taki want do verschillende zijn. En luku kijk zo sani en een sani. Maar natuurlijk ibi yu baka wegi kans, al je van wegi kans na regering ataki regering. Itaki yose kasani. A vice-president, dena de pisi van regering ook toe je taki ama biwan visie, a visie van man ataki a achterland de onderontwikkelde pesi ai ni wikonde. De mukona niveau eke de tapes die de ontwikkeld en ik kiesie een aantal sani. En natuurlijk giwi en dan wanneer sani hoe je de zijn de verschillende lezen maar
A denki van persoon, a persoon zevi, na wamandi, de aini, wan new occasie, ikata ken. Futreka sani, en tenminste, amai zoi, taki, awanya fandi, alejeke van amabe taki, ai uwani taki sikome, opo te siko, opa votam, opo abenanantu. En dan yadi ya usi taki, bofu pesi, de man begin, alhoewel kan de man ook begin, gelijk aan ala sani, maar de man start, de man beja posisi, en ala de san dem betaki, omdat soms, wasama sa taki au duan sani, maar nya libi, ine sabi, sai miti ya pasi, ita ki e komoto e gwezo, ine sanga sai miti e tuka pasi. Mafu, te isi taki e ye, asama i meke moiti, dat je gi wat tevreden gevoel, dat je oké, ja, nog haal 10 uur, ja, beloof me. Maar ja pasi, en je ziet dat je ja pasi, of je ziet dat je kodo 5/10. En siki chobo, en siki toko, stake, ja pasi fe me mulke, maar toko meke moiti kondo. Isi, dus dat we sha moiti je meke, ube wanye mo snel, masa nye tanga vudu aso, masa Michel Felici betaki ook to en ja gesprek via beri zo. En inderdaad zijn je tanga vudu, luku de problemen in je binnenland kan je niet in 1 dag oplossen. Als je van betaki de man tak skof godolo, EBG dai kon, unefusta sa de du, a ministeri taki de mau bouw wanyo siko, u breedja nga dati, want dat u be wani ook toe, taki als onderwijs, als ministerie, inomans dong, dat je luku, je wacht die EBG voor doen aan zijn, maar na je heb je verantwoord toe van onderwijs, en niet zijn dat je onderwijs geeft, want toe, dat die ook toe aan onderwijs geeft, aan kent vriendelijke pensie. Die, dat de leerkrachten die moet verzorgen aan onderwijs, dat is maar, ik kon gemotiveerd naar woken, en kon gemotiveerd naar woken, na te, ima abi wan pensie pe je los toe boem. Te abi voorzieningen, die en meke jullie makiliki. Want vandaag aan de dag de mij dat je gemaakt dient de mens. Je ziet, als mij wanneer relax, ik heb als je in binnenland vi, kom to ijawan bondo vi, je hebt internet, stroom de, wat hij kom to ai kala vi, wanneer gwalibago was vi, wanneer was hij niet badkamer. Dat is anja shuti sani. Je ziet, dus voor de mama realiseer ala de zande. Dan mi denki taki dat je jepi ook toe na a woko en ja binnenland. Dan vandaag beperken we ons tot a onderwijs. Je ziet, je na persconferentie ook toe dat je bepaalde zijn problemen die de leerkrachten ondervindt, dat je kan de aan direct na zaak die onderwijs moet pakken aan, maar kan dit ta onderdelen vanuit de regering, daarmee bedoel ik, kan je vanuit de ministeries die ze moeten kijken, van weet dat je precies voor stroom, ja kan je de leerkrachten, nou ja, die eenmaal 24 uur stroom, oh je, de maar de bezig, met dat je verder, taya die daar, hier precies voor godolo, dailon, twanda, de mama die eenmaal 24 uur stroom, oh je, de man de bezig, gaat boven Suriname, je begrijpt? Dus, als je het getting, maar dat je van taki, deze as mij meke mooi tegen vaardigheden in de huis dat je naar verschillende vlakken de mij woken. Het ministerie abivien doet een beleidsgebied die de moet doen voor na leerkrachten moet de, voor na schoolboeken die moet de, voor na de onderwijsinstellingen die moet in orde die de man zeven moet zeker dat de man doet dat die. Maar ja, die NH die zei, moet zo goed dat stroom de. Niet alleen voor die leerkrachten, maar van hier samen leven nada. Maar ook toe de leerkrachten ook abi voordelen daaruit. Easy. Dan de man persconferentie en de man die uitleg. En ik kan een aantal dingen begrijpen. Ik moet zeggen dat ik niet zo'n situatie die no boem. We zouden niet in deze situatie terecht moeten komen. Maar ahebi atanga adi. Maar ik konde, als je van betaki a prijs voor gezondheidszorg
A prijs voor onderwijs. De bereid voor paaien ke konde. Omdat na dati mu chai you konde. Dati mu holi you konde aini stand. Via bi. Wan generatie. Of via bi wan nasi di. No leli di no sabi sani. Dan wie nou een lassie nasi? Fi abi ook toe aan nasi die de siki no ma woken, no ma produceer, dat jou een lassie nasi. Vandaar dat met dat een prijs voor onderwijs en een prijs voor gezondheidszorg om de bereid voor paaien ten alle tijden. Daarmee bedoel ik dat je umuseka, samuseka voor de NPC. Unomuan onthoud bepaalde gebieden voor onderwijs. We moeten alles eraan doen voor Zolugutaki. Elk gebied geniet aan onderwijs. Zo ik van een visie voor een vicepresident. Ik begrijp. Dat alle mensen moeten genieten aan onderwijs. Alle mensen moeten kiezen aan goede gezondheidszorg. Dan ben je bezig inderdaad voor Zolugu. Die een generatie die eigenlijk de man kon Libi oprozen. Maar niet alleen Libi oprozen, die moet continuering ook toe. Want die bieden de kansen, dan moeten die kansen voor te leven. En ik vaak goed, takito, de weluku ke buskone sama de ganse mafu de guabusi, un kotorio ga foto. Alibi dia foto, maar die no be fenya ukasi fu dusanse kasan juda yesi fa muliki juti de dei, maar yesi savi bagi li kon atekeli do opo jem piki sodan ado mu mo opo gya piki fu mi je kon ano mu tapu mo dat na ontwikkeling ju moet jij ju zefi, maar als land moeten we onszelf gaan ontwikkelen. Hoe moet we niet dat je kon dat onderwijs beperking. Een goed onderwijs is beperking alleen tot Paramaribo districten, maar tot in het verre binnenland. Hoe man jij aan onderwijs go? Hoe moet dit bereid voor pijn en prijs? Ik kon de voor zo goed dat je een natie voor je, een samenleving voor je, dat we upgrade de man. Look hoe wat ben je, een parlementariër het ik gewoon mooi en daarvoor had ik al lang, me pleit gedaan dat ik heb. Dat je inderdaad met jou lugu de drop-outs in de districten. Dan gaat het niet alleen soms niet alleen over binnenland. Maar ook toe met de districten, de randdistricten die boven drop-outs de. Zou je doen ding? Esa oe train man, ja. Maar na piki to, oké, doen aan toe assistenten, data assistenten of we doen aan toe lasser even. Maar met jou set op. Straks aan die mensen zet op dat je we zetten wel beleid uit. Maar natuurlijk niet zet dat je deze aan de eeuw toevasie. Je gaat inderdaad de ding aan werkgelegenheid in creëren dat hij ook toe. Maar ook toe, je de man look of je met een lasser. Toch? Een man kan go zoeken ook een beetje, maar kan toch een ondernemer van zeven, een kleine ondernemer kan je maar je last piki sangi sama. If you na trali werk aan mij meke. If you na koi, gi gasbom, gi voor. Kijk kom, noem maar op. Ik zeg maar wat. Maar belangrijk is, lele maar wasani. En dan man kan verdienen wat pikis aan vien. Zo lees je na, dit kan de na vier, zaman na voeten kan je woko. De woko die je kiest, je kan ba afasi van je dui woko. Want dui woko boem ook toe. O lever je ook toe zan op. Vandaar dat me dat je deze ja zo onderwijs onderricht je samenleving. Imuan potimoni jeng. Te luku de konde ke sina kai kon. De no met de na niveau PDD. Maar de manon luku de masende sama gote ke lela 12 konde na Europa na Amerika hen vandaag aan de dag janga de konde de janga Europa janga Amerika jij niet reis. Maar de man ben de bereid. En zo moeten we ook bereid zijn in dit land. Dus de minister de taki, mia, taki vaak want to lazy. Vooral dat je in het parlement dat de parlementariërs taki. Zo goed dat je make more money vrij give. En inderdaad, me de eens. Even onderwijs kosten moeten we dat opbrengen als land. Make je potja money na onderwijs. Die jou hebben, maar tama wonya vroeg toeving.
Mek jou potja money en je gezondheidszorg voor. Deze maar voor je, deze maar voor zo goed dat je deze maar daar in shape. Maar niet dat alleen. Je kan eigenlijk in voorkomen preventie. Belangrijk ook toe aan je gezondheidszorg. Voor de man dat je no nyanga afatuzani. En no sipa afatuzani. Luku is kimbung, so luku is kimbung. Ego afen tu ego lon waka lon tu mbek jude tep de kaba. Ina afu go lon sipan go la roda ban of weet ik veel. Maar voor tjalanga van passief rustig bijvoorbeeld, want in de voorzichtig ook toen aan de boy zei race. Bijvoorbeeld 4 kinderen, in Oman, Minoma, zijn die go waka 4 kinderen dappen. Het is gevaarlijk. Maar vier jij nu aan voor de zeeweg, bijvoorbeeld voor 4 kinderen. En je zei waka, of baka dinamo voor je doala is aan die mooi, wasi chobos aan die chakaba. Dat je waka kwa mo voor passie, kan die waka wetena, en dan kan je na 5 ronden, of 10 ronden bijvoorbeeld. Waka go kong, in dat kempu. Voor om de ene dag hier doen, nou, als je doet kabana beweging, maar vandaag aan de dag, ja, we zien dan wollo. Hoe de na Facebook, hoe de Insta, hoe de die dat doen, hoe je doet voor de kabai belon tulimping. Nee, je moet proberen voor doen, sani. En dat na preventie voor, zo goed dat je ziek nog gosi doen de. Ik van de ami, abi mi piki jemego. Abi mbo fat dina ibigi ma, mi go bewegi voor me. You see, jalang ami go lo am chimbalanga de man. Dus in probeer ook toe. En daarom denk ik, gezondheidszorg, potimoni deze samanga de maar een potimoni ook toe, a discussie de bij ook toe die de maar bij behandeld zijn in je nationale assemblee. Maar ik denk van je zoeken voor, probeer voor, voorkom a preventieve, ja. Dat je is maar nog ziek zo dat je sofu deze gebruikt, sofu sama igo doa jos bigala de sande na money. Dan stop a money ook toe in je sport. Make this my more bewegi. A buurtsport ala de sande ook toe. A bewustzijn voor a bewegen. Kwanga projecten voor kisi des maar zo vara. Het ministerie voor sport moet het niet alleen, moet richten alleen naar de professioneel gedeelte. Daarmee bedoel ik, maar die niet doen professioneel. Weet je, maar recht die ook toe. Tapu, akonde, die moet bewegen. Dat je zo goed dat je nabi tum si fu, sema, die esiki, dat de lei aan, die si dat de lei aan dati. Luko hart- en vaartziekte, dat je dat doet. Oorzaak nummer 1. Atendi bio denk je dat je na sidanga die sidati nee. Sawenyang te go luko arena den de fast food restaurant. Asware langa la neti ala bakadina mo fu mante as evitama fu ko manta ma de na fast food kaba. Anau bo wegi. Kanya mi as do wolo awai telefoon kon aja Facebook. Ik begrijp. Maar we moeten geld stoppen in die dingen. Voor kom terug naar het olie van onderwijs. Omdat je staat ja materie bala en sani sluit aan naar de CV. Anya libi Libia. Soms je denkt dat je was aan de tap en CV. Nee, als aan de tap en CV. Luku fa je luku je a lessi die de piki ko lessi de piki ne bewegi de piki bijna ne wani sport tegenwoordig mo. Volgens mij, geen mas even de nee doen behoorlijk fascias komen. En dan hij doet mo, middelbare school ja ze even, joh, boemo hem dan hij doet mo. Maar dat is niet goed. Maar als wie is dom en ja die lange zo in hem kan hij Milo middelbare school. Da die oto ganza ma iteke man abi pikine yo go bewegi. Muliki to. Is hij omdat als dan no de is king. Maar ja, dat is een ander onderwerp apart. Maar
Hij kost money voor de man die aan onderwijssysteem in jouw binnenland. En vandaar dat ook toe aan de regering, de beleidsmakers, de parlementariërs. Inderdaad, de minister ability dat hij pleiten die more money voor maken vrij ja onderwijs. We zitten natuurlijk in een situatie p. Asani no de mooi tegenwoordig, no. Maar we moeten zoveel doen om veel meer geld te stoppen in je onderwijs. Look wat mooi tori na van staatsolie wan potimonie voor kwam een speciale richting die olie en gas naten. En natuurlijk de man je voelt daarvoor mi wan stimuleren. A moment sa de ma kon angasande de pikin die kan de ja technische school no yo guanaten. Bigi make je mind op efu olie en gas het akwan sangi. Natuurlijk na opkomende vajokaim. Richting eigenlijk die grote vraag ordenen. Mi weet dat maar eens kwam mino taki no go studeer bedrijfseconomie mino taki inom go studeer geschiedenis of inom toonleraar of zo. Maar als je if you na technische man i lobby desande olie en gas is een mooie rechten die de man de bezig gang met misschien kan het aya die de man start aan opleiding kaba. Een speciale richting die de man kwam ja na. En staatsolie wil geld erin zetten voor kon aan richting. En dat is goed dat die met akito. We moeten niet vriezen voor potty money en je onderwijs en voor solo gutagi uche kennis kon. De maar we ook samen aan volgens mij een Nederlandse universiteit. Dan moeten we geld stoppen in dat ding. Dus die minister heeft gelijk voor dat je potty money gimme. Jaar en hoe kan simpai bali van onderwijs no bunda disi dat die moet doen. Luko me ali kabade maar itaki aba onderwijs hoe een probleem binnenland. En het is niet nu. You konsabitaki chaila igwa tapseidi. Osu no denga disi dat. Dan moeten we die dingen gewoon doen. We moeten dat geld gewoon vrijmaken. Voor zolugutagi. Den onderwijzers abi osonda. Uteke nga beleid taki alle tegen van de man taki van 2004 hier binnenland moet beschikken abastroom. Dat doen, laten we dat doen. Schoon drinkwater, even naar oppervlakte water we gebruiken. Laten we dat doen. Mekeresma bikin dingi wat aan. Dat van je vrouw wani go washali ba te en pangi wan day dat in dan nee socialize pisi di awani die aandacht. Dan mek je go washali ba mas mamo bien en wat aan jonsu. Als je kijkt, wat probleem voor den leerkrachten en dingen. Waar kan je kon deden? Mi be guape man. Als je voor mata wipe gaman etang. Is het dat de leerkrachten hebben probleem? Wat aan no jij nyosu? No na met jou zitten de san bungi den sma. Maar het kan niet zo zijn dat die elke keer telkens weer na asevi koto. Koto me koto bika sani polobelema anga noto anga fukana ala yuade. Dat you sabi som suisi i setala den gang san di me kaya yo abi piki sanya inyete. Yo gwe fuka ding. Maar dat de gawa ya no demoto. Maar we moeten veel meer geld gaan vrijmaken. Even hoe de serieus voor de desania. Weet je, de leerkrachten kudu, no onderwijs zit in een persconferentie, dat de man ben bij nieuwbord, de man kinga siko, brandweer ben goeie, epidemie, meubilair ben bij schoolbord, alles aan ben vernietigd natuurlijk. Als ik over goni niet meer, abe sungu behoorlijk toe besi, alla de videomateriaal. We zijn ook bij na associeer toe je gaan wat abe kon. Alla de zijn bij poli, natuurlijk ook toe live voor de leerkrachten poli. Mino sabi, anderzijds even kan je wapiki toch moet komen de be verwacht. Dat zou misschien op zijn plaats zijn, maar Lanti, ik weet niet. Isabi, heb je boom voor gidan samen wapiki ondersteuning. Isi, maar heb je een ramp. Maar na pe wang de algemeen san die moet doen adesiko, dat die ook toe. Je ziet je jij niet gaan buzi en niet binnenland, dat is niet goed. Mitaki akaba aba aken vriendelijk
kindvriendelijke omgeving die apiki moet volg les aini. Apiki no kan de dan plafond losite na waide na mo a plafond pije holi. No ya man gilesa nya apiside. Of fe mususu media in ya klas te be na une manta in ya klas. Dus het zijn zaken die moet worden aangepakt, maar zaken worden met geld aangepakt. Vaak. En alles aan natuurlijk, ja, bisa die zo'n demonie kan doen even, maar ja, bisa niet per money moet kwai niet dan dat die moet doen. De kwam model zou de mij taki van afstand onderwijs even die de probeer voor vanuit Paramaribo de man even na die ondersteuning naar de leerkrachten daar. De man die een mooi voorbeeld voor Apura bijvoorbeeld. Die de man die een bepaalde vak verzorgt op een manier de. Dat is goed. Natuurlijk, we leven in een andere tijdperk. Nee, maar ik met toch dat je ziet, look wat internet voor telesuur sevi. Telesuur lanti abi anai niet telesuur. Dat je voor een money om een vrij of voor een telesuur de man die telesuur duidelijk want look voor een tanga meke voor een combinatie toen dat telefoonverkeer no bij de eindja binnenland. No internet sevi maar soms dat internet de haper. Look laatst de mij goed was even mong wat dat sevi telefoon internetverbinding awan moeilijk sanina jana telefoonverbinding to de konde kya kale anga de tapes de telefoon sanje moeiliki en mi vene taki vice-president i moet dus leg de man voor TCT go met die telesuur uit taki de man pak de san dat aan ook to okay de man des even bige kutu wa money problema nya konde ya bena no so to bedrijven dai boy nya konde ya volgens mij na staat so liwa. Maar ik hoop dat je de man potie de agenda voor doet toe. Maar vandaag aan de dag kan je Mungo en omgeving niet te positioneren als te zijn binnenland. Je begrijpt? Hoe jij je kuststrook naar mijn mening ook toe. En mij vind het dat je telefoon verbinden moet je om moeilijk zijn. Dus de man woko en de man focus om de Paramaribo nga zijn. Zelfs Paramaribo ja zo even soms internet zijn voor de man is pas maide. Alle jij niet foto die je daar dan wan bumbo internet soms zie no man kiezen. Dus ik weet niet dat de man betak je glasvezel zijn niet glasvezel komma. Agek ja san no woko waar zit het probleem precies. Weet je? Dus alla de zanden die de man moet lukken. En dan praten we weer over dat stukje van afstand onderwijs. Dus dat met dat je de binnenland, dat zijn net een aantal dingen die moet maken aantrekkelijk die de leerkrachten ook toe. Voor vertoef, voor de andere eigen gebied, voor les, voor ABPC en ja ook die de doen. Minot dat je no de na PC. Because voor gelet op de omstandigheden die deze man met deini voor les, dan je stak je deze man ja, we zien vanaf de meke mooi die voor abia tiga woko en doa woko ke famude. Maar if wa in de omstandigheden ades mai giles dan nye bige denk dat je efu de be abi ala de san di me kaya asma abia eenmaal 24 uur stroom. Asma bijna ik ataki ka bonwe libianda. Mooi netjes devianda. Asma ik beschik aba internet. Ja. Asma abia wata chanyo suini. Asma ka fene wa woning jaka janda ving da ai. Isi da ye jaini wa molos tulibi. Ma vi janda beina na so belek sani me nyang ofu kande ya okay. De mango kisi fishanda kande iba ifisi ofu afen tu ize fe go uku. Maar ik heb geloof dat desan Jo Kengi. Als je van tak jare gere ya wist, dat de man wani, de man meke moiti, ja sama meke moiti no man kien. Ale je ya sama di etagi taki mi odwen, isapte action sama wansa ni taki go epi menga sa mi okon da ine ma lige nga sama de tumisi. Esina asma di pugi gbeleng ofu ya mi no ma ere mi no mangdang. Ye de o weli da yo de beje ma jasma taki ai kondang. Ya ma lige itumisi. Easy dan a pasensi e holi. Maar we stakia moitje meke.
Da uit een mooi te jemme de. Da wabi bibi wabi hoop taki. Wanneer kon die inderdaad wosi afandi. Wosi taki leerkrachten mangwang a PC en ja binnenland en de gotang. Maar abumbu beleid moet maken. En los van beleid die moet maken. Ook toe een financieel plaatje. Die gekoppeld naar ding. Beleidsmaatregelen. Die er bijvoorbeeld vanuit het ministerie voor Onderwijs. Dan goede ondersteuning. Niet alleen ondersteunen met de mond. Maar ook toe inderdaad. Want je kan zo goed ondersteuning geven aan het beleid van het ministerie. Dat je ministerie, ja man, Thiago, onderwijs, je want veranderen, je want change op niveau en je binnenland kan je want gidsma incentives ook toe. Maar je van money naar je make vrijdag, doe not do. Dat is bijna van kwaad tot erger. Bikat figo beloof ze, maar dat je doe zo, change nee, te puntje bij paaltje, no make money vrijdag. Dat is een probleem. Dat is maar moet die motiveer baka. Ik had daar beetje aan verwachting. Easy. Maar ik heb al je, dus maar ik kies toelagen ook toe. Dan dat hem deke incentives voor je hebt dus maar ondersteunen dus maar voor kies extra prikkel, weet je, voor man doe awoko. Dus al met al. We zien de verrichtingen naar het ministerie van Onderwijs. Hoe normaal kost ding? Dat je van dat hier, ja mooi te jemeke. Maar desan die ja van hoe doe dan? We takken aan regering, dat die regering, nagi goedkeuren wang, want de vicepresident weet dat die desan de toe. A goedkeuren wang inderdaad aan osai, maar een financieel plaatje, een financieel pissie die dek gekoppeld naar een goedkeuring van beleid die, dat je me lusu dat die ook toe. A president taki de maar la liberté. Enfin zining. We hadden hebben mi Franse tong ook toe. Heb je een potje Franse tong of zo. Ai, dus dan a president taki 2022 go de mo bete yali. 2022 eigenlijk o yali voor doe voor de regering van Tokki Brunswijk. Yo, de ai luku en wani sani mu du tu esi sanye du. Wisi va betanga gide ale cheke luku fa de sama fa kolo ikonde. De ma opola liberté de isi piki sanye du. Ma ifu ta ya le jaya li fu du da wani siga sanye doai. En dat president ze evitaki. Dus we kijken uit naar de sanjo doe, maar we drukken op het hart dat je onderwijs en gezondheidszorg. Wat moet je geten ding? Bika abi sama dina abi sabi fusani no teke leli dat je abi een probleem met konde. Maar abi ook tu so siki man en ja konde dat je abi een probleem met konde ook toe. Dus het zijn belangrijke zaken die de man moet investeren en make money vrij. Voor taki schiet op en met name vooral apicipios de taki over ja onderwijs, dan heb je veel meer. We je bijvoorbeeld een ministerie taki de man elukusani voor taki de man kwam beroepsonderwijs voor setemo bete en dat de man kies een certificaat ook toe binnen het beroepsonderwijs. Easy. En dat je pito, natuurlijk je weet dat je voor esa overtrainde man die zeg maar de man dat drop-out aan halen, die zijn dan man kan gaan naar beroepsonderwijs en dan mogelijk je dat dik ja man. En man kies je een certificaat, man kan bieden CV aan. Lukwala de ga multinational, lukwala de bedrijven die moet komen aan hier olisa nyanga die dat ja zo de man abi man van oudu voetbal gide aan halen zo toesan de om met aan de man abi. Maar dat moet je doen vanuit dat beroepsonderwijs. En dan maar voor leli A, E en B, E. Nee, de man. Beroepsgericht. En we moeten inspelen. En natuurlijk de bedrijven, wanneer je praat over internationale bedrijven, dan maar wanneer je een certificaat van zo'n man, zo dat je, hey, kuya, mileli, orsiboli, asko. En dan moet je verdienen daarmee. Dus een speciaal onderwijs, dat is goed.
En dat na Milo C volgens mij richting ook toe de man kwam voor de kunstvormen. En daarvoor als aan de betake ook toe. Dat je ziet de piki man je kon. Mama nga boekhouden, mama nga wiskunde. Maar is dat je maar een gaan teken, mama. Loop je een teken. Te teken je doen, mama schetsen, ja man. Mama, moeder loopt Milo school voor si man kisi B, anga ana B, je boekhouden, de mij kan je aan Milo school. Boekhouden, anga rekenen, anga wiskunde, anga weet ik veel. Dat is aan je man pas. Maar hij interesseert maar wat even kabada, maar de fikatie go sukuta aan je doen. Maar terwijl amana teken, maar dan ama beka kisi wan recht tape. Tapa veel je niveau, dat je maar teken, ama to kunstenaar en ama kan verdienen ook toe. Easy. Maar ook totaal zo toe kunst, ja, bij dansen, ja, beeldende kunst. Easy. Dus daar zo, aan mijn idee, aan mijn specialiseren in CV, jonku, ay niet wansani. Waardoor, al moeilijk, aan het taki, je hebt 0, sama, die vallen weg. Maar, je maakt sowieso een groep more picking. En dat moet je doen. Dat zo lang als mogelijk, ik heb aan minister taki, in probeer voor holidays, maar, en ja, onderwijs. Dus wij zeggen na de persconferentie, holy zo. Dan hebben we goede hoop, ja, voor dat je een onderwijs voor als een commun bete. En we ondersteunen naar Pakistan. Maar nogmaals, we doen een beroep naar de regering tagi. Koppel een financieel plaatje naar het beleid. Maar nog keer het beleid doen goed. En dan een financieel plaatje, die moet zo goed als aan in uitvoering. Dan zullen we wel een probleem hebben. 11 minuten na 2 uur kind, dan kan je bagen die nog steeds tapu. FM. Dan de man voor 47, de man heeft bij Hollywood meeting. En de man tagape, aba a COVID-19 di sani, a wiki di pasa sevi, me kisi bericht voor een samari tagi, me taki bagili, me basi tagi, me taki me mu vacciner, e fu me no vacciner, dan me tausu, teke COVID pasa. Taki ma, ifu sta taki fa basi fi, taki ifu stai, dem taki, oh okay. En mi breedte taki 47 het taki en zo. Look natuurlijk een discussie die bijna in ons suma of wini of usama mu wini of usama ability, beter gezegd. Aan de ene kant, kan dat je eke wokoman, ervaring eke dwengi. Maar, a woko basi, eke preventie. Isi. En na apekaba utuma na ifen jou sevi. En mi breed dat je 47 organisatie. De man taki inderdaad u nomu kaya dotje lolo aba a discussie de. Maar umuluku a focus moet dit op veiligheid, bescherming, maar vooral continuïteit voor a bedrijfsvoering. En ook toe voor solugutaki arbeidsplaatsen de. Ja, dan maar die taki boy bagli we bedenken de vakbond man jou zeggen die sidati. Asam na anai go aba vakbond man jij zeggen vakbond man nog jij ze. Want wat heb je eraan even COVID-19 tang deso en bedrijven budget tapu wollo. Because we begin van COVID-19 vooral buitenland kan is aan ja zo no merk tumsi voefje maar hoe aantal maar die lasi wo kwasa aan ja de kataki ervan door COVID-19 Easy, maar wereldwijd na boevoe bedrijven tapu boevoe bedrijven go over de kop boevoes maar de ben bedankt
En dan is het niet gek, dan de man die bel me, app me, taki bagili, yes, aan de man voor 47, taki, alsof de man ook jou komen zeggen, alsof de man niet vertegenwoordig wil komen mo. Nee, dat is het niet. Maar inderdaad, me begrijpt de man wanneer de man taki, die focus moet je leggen op veiligheid, op bescherming, maar vooral op continuïteit van bedrijfsvoering. Want het heeft geen zin voor alle bedrijven tapu of om een bedrijf tapu en you know maar ina ook eens omdat dat bedrijf tapu bedrijf no maar daimo. Omdat dat COVID-19 is aan die Libi a economie na idai. En dat is wel serieus aan die moet denken erover. Los van discussie van de vaccineren of meer vaccineren aan miski aan miski. Los van dat, maar denk erover na. No, maar no pa you even man hij verdient, even man hij make money. Even man afzetten, maar no man pa you. Ik begrijp. Maar no man pa you. En mijn collega met aan Bubakasa de man voor 47 taki. En no man af voor 4 keer de man los die ding of de man tampo naar bedrijfsleven se of de man naar money. Wat dan zo doen wel de verhalen de man. Evingi kong aba a standpunt voor 47 organisatie zeker de man in een particuliere sector. Want man zei vitaki bagi die bij dat de overgeleverd je. Because dat pay ook zo kuyepi. Nee, als je een kwestie voor je, als je een kwestie voor, si dan dat je pakje zei, de man taki, midden eens aan de man taki, natuurlijk taki, im ben je veiligheid al, je kan samen die taki bageli, lugu mi boa, basi taki mim tau su teke corona passa, maar taki corona is gekomen om te blijven, dan, denk je lugu no, wie basi taki im tau su, en natuurlijk je nou kisi money, en ik mi persoonlijk me heb die taas aan voldoen taas, maar dat je wegi logo, denk ik heb bon vie go vaccineren, maar ja, me acaba, oké, wie acaba daar is, dat zo even te acaba. Me zeggen, me heb mangi, daar persoonlijk advies me no be mangi asma. En natuurlijk. Misschien zal je op je eentje staan hoor. En dat is nou een probleem voor boven, maar die vindt dat je 47 no ben moet je zijn zo, maar meer zeg je maar bita vast voor je zijn. Want als ik heb kona bedrijven met tapu, diensten normaal liever, dat die normaal liever, je begrijpt dat je nou een probleem toe. Dus voor de mij adviseer je dat je papa, make la moiti. De voor sama ko dwengi of voor sama, make moiti, igo vaccineer je. Want uiteindelijk wil ook preventie, veiligheid. En dan continuïteit ook van bedrijfsvoering. Ik begrijp. Dus, ik denk dat je alleen maar tijdens de assemblee van de arbeid, dat hij aan serieus zijn, die wil komen voor giluko. Omdat a veiligheid, a bescherming, dat is belangrijk zijn. En dan let ik van beter kaffe natuurlijk, ik denk je aan ze, takina usking, je bepaalt. Ja, kaba. Maar een bedrijf, natuurlijk denk je aan preventie. Ja, en aan waarborgen voor een bedrijfsvoering. Dus dan zijn we niet bij elkaar, of tenminste, uno, vind je even na, PCD. Sorry. En dan, je begrijpt, dat je, zolang de situatie ontstaat, dan, een samenwerking kan komen de onderdruk. Maar adviseer aan dat je zoek voor vaccineren en voor
de veilig en doe je woken. Dat is belangrijk. 19 na 2. De Marlon Oosterling overtrekt ik SWM-directeur en een kandidaat directeur die moet ik hebben massa Clifton Linga among EOCO a IBS a SWM maar de hoofd van een technische dienst naar een Surinaamse waterleidingmaatschappij. En volgens vicepresident Daniel Mouton aan Dikito, maar natuurlijk among ook is die ondersteuning voor massa Oosterlete eke Orumang Anya Sani die sabiala de wipi van de wipi en ja bedrijf en natuurlijk aan begeleid aan jong Maya zo. Maar hoe je taki BV vanuit vakbond is in de House of the Man nog de eens aan een benoeming voor massa linga of een voordracht voor massa linga, maar ook aan de andere kant hoe je taki eigenlijk de raad van commissaris, management, de man zo veel probleem. Maar natuurlijk, de ook komen aan de mino. Safari man sabi linga, want linga jij bedrijf, even linga na was Spiderman, even linga na was weer de man. Ik begrijp. Maar dat je het, want hoe ja president dat je vakbond zijn en een biefie. Maar dan, tegen hoe is dat soms kan je geen draad meer vast koppelen aan bepaalde zaken. Omdat soms zijn niet bepaalde gevallen, je weet dat ja, een man vanuit dat bedrijf, de man met draad voor, de man ontdekken maar dozen, en soms weer maar in je bedrijf, die aan de man een kotie of ja, ik weet niet. Dus dat soms in een man pot is aan vast mo vast aan moaka. Maar uiteindelijk, een aandeelhouder heb je belangrijk aan hij niet. Ik want dat je go voor dat je naar de man een bepaal of zang. Nee, maar de man wel belangrijk aan die lijn niet. Voor zama die de man want draag voor. En natuurlijk, het is goed voor neem mee bijvoorbeeld zang een personeel vertegenwoordigd door een bond. En denk je van kandidaat Isabi. Maar soms vraag ik mezelf af even als we moeten taki bond moet wani voorzien een aandeelhouder bijvoorbeeld kan positioneren. Ik vraag mezelf af of als we hem ik weet niet. Isabi. Misschien een boel dunne lijn hoor, maar ik kan die stelling begrijpen voor dat je een man mulolo in een bedrijf. Ik kan het begrijpen. Ik kan het best begrijpen. Dat je voor sabi cultuur van bedrijf, voor sabi richting van bedrijf, voor sabi van bedrijf, die allemaal. Isabi een gevoel binnen een bedrijf. Isabi zo sania zo abiengwenti, fawe libi, fawe dusani. Dat soms kan het een man komen tot doze. Dan kan je man niet kon direct aan met een viri van dusa. Maar soms is het ook goed. Nee, maar kan met dat je en a per se namo soms te je teken een man voor kolei wansan namo kande ama mu komoto aja. Het is goed. Abun via doorloop verschillende kan de afdelingen of wie idaya in je bedrijf sabi de fini van bedrijf abu. Maar soms dat is een garantie dat je lei een bedrijf boom of chaigo awa mohe niveau. Dat is niet zo.
Soms na gewoon een capaciteit die moet abi, want te yo gwa woko. Ima be bagage, ima be afisi a denki taki, hey, say wat niet doen. Een bedrijf, pay one chair bedrijf, go fai one pak sani aan. En natuurlijk, de ja doze. Even je taki, hey, no, mi go klare job. Maar dan moet je sowieso verdiepen. En je bedrijf. Van zijn stand van zaken. Natuurlijk, dan pas steeds een precieze stand van zaken. Dan ik kan presenteren een goede of een goed plan van aanpak. Maar natuurlijk, ja doze is alukweng, de makastelli aan een crisismanager. En zo maar ben je na, voor je bedrijf, voor dat je, hey, nou, we gaan zaken op orde stellen. Dat pam. Voor een bedrijf kan floreren bakken. Maar natuurlijk, soms dat kan doen. Je bedrijf is vast aan iets doen. En dat kan helemaal bete. Maar na alle lezen dat je garantie. Maar bij mij gaat het erom. Als je van je en je wandelgangen taki. Bond no kaba. Die verde aan man linga. Mino safa de man sabi man. Persoonlijk kan een man die sabi. Maar man een hoofdtechnische dienst ape. Ik begrijp. Maar ik zeg altijd, de man moet doen hawoko, en man moet doen hawoko, man moet zo doen taki, als hij niet go vooruit. De san die moet doen. En een man fusta hawoko, jij go doen. En dan was man hoe hij doet hawoko. En dan was man. En man bij leiderschap kwaliteit ook toe. So you kan die gitaar ja, nee, maar ik de mij dat ik zo zeg, de gitaar de na iwoko, de man do ade do iwoko. Atu, maar afisi adenki di amabi. Imuman kisi desman so far futaki, hey, luku, disi na denki fu associé. Disi na pewan jij associé go. Zo'n zo'n you klara woko. En die man overtuigt de man voor de man doe a woko na faside. En de man ko abi bibi en ja denki vitu. En die man zet es aan gide man ook toe. Voor a woko man halina niveau voor pay denki voor go. En dan gaan we voor want ik van mij dat je akba. Maar bij mij gaat het erom. Me stel een vraag taki. Te de man poti di kito. Fasa ni de. Ade sona bedrijf. Taki na groye grokong. Tego na post de. En volgende post wie na di kito. Of na een aandeelhouder. Ik kies een digito of management die me weet ik veel van de mij doe of ik keur goed of I don't know. En met dat is hem die bijdragen voor bond. Want vaak genoeg aan verschillende mensen mee. Je hebt maar op die man bond jump op kota op gaga. Maar ik zie even dat ik sam die rol voor a bond aan niet dat die. Maar dat ik bond no maar bitaki sefi dat die mino taki. Maar soms me kies je gevoel lekker bijna. Abonte wani ligay mo aandeelhouder zevi. En mi reki taki dat die awasan die moet je voorzichtig gaan ja letje van taki. Soms as ama sande een bedrijf. Maar na voor dit tak nee na juist tussen man. Die omantje bedrijf. Kan je op een tang een manager van Odu die kan je buiten uit je chairman kon die ook stelzaken op orde. Isabi omdat u safari maar jullie bij niet de bedrijf toch. De man jij een bedrijf van maar bien klikje aan sama IDB. De taman olo man. Dan natuurlijk kan je om een soort van maar budget taki. En maar wat bien egi cruza wo kwange.
Dat die mau geen staan, man. Dat die mau potitama buitenspel. Of kan jij niet de man die de mij poti buitenspel. De juiste man die bij mij heb. Doe een bepaalde deel van ook. En wanneer je een man van buiten uitneemt, man kon, kan je maar oriënteren in zeven. En man ziet paak die man ja van hoe. En nu in tijd ko wa en aan toe. Maar i gebruik kan de zelfde oruma in je systeem soms. Dan als je even tobi gwedo sabotage en ala zo toesani. Maar vaak genoeg. Te kan je wan je man kon ala maar wan kans na man. Isabi de oppo. Daarna man aan je expertise moet luku wegino. Maar al met aki aragere nyabia verantwoord toe. Voor stel wat me aan en we verwacht taki de stel wat me aan die abi a bagage voor daya woko en voor luku wan voor de belangrijkste ani lingana man van mama spelen tot hoofd voor technische dienst. Dat want aki dan. Amang samen bedrijf wan fasi. Aman dailon to in je bedrijf wan fasi. Dus zeker tapas stuk de no bij een potje aan buitenspel. Ik begrijp. Natuurlijk voor de dikito je hebt veel meer nodig. Een stukje leiderschap je hebt van nodig. Je mag bopo yesigi sama. Maar denk je dat je voor de hoofd dan. Pikis of dat hij bij moeder kaba. Maar denk je dat je man kies een kans toe. En man kies een kans voor man bewijzen zich, voor man daar woken, voor man tja woken. Ik begrijp. En soms denk vakbonden, nee, want dan voeg je deze maar kans. En dat is niet goed. Kita kan een bagi die, hallo. Ai, koeltjes, jij. Ja, anga kani. Ai, wala, dunia nyo samat ya shiti kimere wan fuli nga bala fu di ube ya ma nyo suwe shamati fi ama idomen projecte. Bala me kama kishen kans tu ere. Ai, anda sole isi de mai fight utak bagri na sandu eta kifa bendalen fu bus konde pikin to. Na skoro to. Ai, wala kinta kaki libi. Ono u jashi bon to. Samadi be nyale kuwa kwenye myaguwa no sa ofende take ma weshitaki amabia capable konu kudwa wo ko fisha ma da wo koda what am the hof ka for technician beings da say one more that one take jama po idwa wo ko nya ma do chanda to ya man me aso me luku de san wala nkama fisha kansi ya ma nkede magama kansi nkama da wo ko nke wo ko poti ala fas. Mi atawa di wani takitok bagili na dimbe takade fu bravo amam do sanwer kala kerem unku amoy peshi de le Frida rok su tapo ukura anga wanika anga para pasina pe me kama luku pe amamo ni mankama baya gambi di pesi de bowa apartheid centrum ya ma me ko spamien 20 ana mata atakika matakina na afaria asani fu somoto bala me akabalo bi atolier ama understand na manka me ko se fitan fu se fino nke ni ma alama be fende ta ka gan parte ito 20 me ko ini ma gofien de mate ko an kansanga de se fika tama toto tama ifa me ko lu kwatanga di wabi no no ni ma mu wo kofien fu do 20 fu kaluku sama mandai nya dati mi abi da mi assumption. Okay, Kenny. I love you. I love us, yes. So, yeah, een stukje voor Kenny. Zaterdag. Laatste one. Voor me, Luquenso, kijk. Allemaal tampoe van CV, natuurlijk. Maar wijsheid altijd die moabi. Natuurlijk, minosafa de man o setego mitja verkiezing. Want hoe sap dat verkiezing die be pasadang ibe abiwang averbod tapu samenwerking. Ja.
voor verkiezing. Dan inosa fasa nyo tampu. Maar wij zijn dan belangrijk zijn die altijd die moabi. Alek ya toli fu David anga Goliath. Goliath bewani tampu David ki fu jabigi. A denki taki David no ma bijna ai kisi David da queen pinyo ki. Aso Goliath be si zo makkelijk Goliath be alibi. Maar David be gebruik wijsheid. Natuurlijk gadu be jang en toe. Maar gebruik wijsheid. Futaki fa alia selenga sutu Goliath op afstand. Mino sapia vene sutu precies maar wan bu gevoelig pezi. Maar na wijsheid. Anogo tampu. Futaki so bon. Jouw naki kofanga Goliath dat ja no be man. Maar gebruik wijsheid. En a wijsheid dat u zie en je samenwerken tussen PL en ABOP. Ta partij de zo, de man fide se vie, de biggie de white god en disi dati. Maar dat is ja noodlottig. Noodlottig. Maar is ja gevolg. Gide man. Dat de man nog haal sa de bem haal. Maar voor de man mee gebruiken wijsheid. Die Ronnie Brunswijk kan somo leggen aan de dag. Dan kan de man bij de veel beter. En in een betere positie. Maar je voelt die de man. Etaki dat die bakka. Nou, een stukje wijsheid die ik kan gebruiken. Omdat die me gozanina. Look op PL. Eind 2015. Ja. Denk je de man bevinden zetel la komen wijnen. Ja, de man Sani, de man Chita nanga sapun komoto en zo. En Bob, bijna man bevinden we zetel la niet komen wijnen. Of tenminste de man, hebben een behoorlijk aantal stemmen. En dan IP me asan koni. Utuma join u save you tampa wan. En even inderdaad, ik heb van PL1 aan de ene kant, het aki, samadi begwe keren terug, dat we verwachten van groeivoeding. ABOP aan de andere kant, het aki sama, ik kon ondersteunen ook toe, we verwachten van groei voor ABOP. En dan kan, dat je PL op zichzelf, maar halen we een zetel. Maar kan dat je groei voor ABOP, ik praat bijvoorbeeld over Kommerwijnen. No be resultera in nieuwe zetel. Maar toch kan hij voor de toeman ondersteunen zevi. De mij vindt het toezetel. En kan hij idem dito. Hij niet wanika. Gelet op de groei sa de maar in beoog. Dan kan dat hij de man haal toezetels. Hij niet wanika. En voor de man ondersteunen zevi baka. En misschien ook een para. Je begrijpt. Misschien ook één in corona. Dus wijsheid. Je moet dan gebruiken. Inomo. Denk je Goliath. Of hoe die go pompu a twinzi. Even want today dat je denkt dat je kan nakje allemaal boom brood. Nee. Je moet gebruiken wijsheid. En even wijsheid. Olo defu gebruiken wijsheid. Dat tactica techniek. Je moet holy. Sang in de boom. Allee je bravo weer lobby dat je toch. Ino mo kenya team je wini. A team je wini no mo kenya zomaar. Imu wegi sanigo. Ino mo teke waye de fu alama e yalama manenge fiensefi. Nee. Na teke waye de. Waye de ino mo teke dus. Mi de content. Aan vice-president of aan voorzitter fu ABOP. Eva mantaki. A lobby fe anga somo. Amataki watana igwa de mindi. Sa no mago polide. You see? Aman sabi sa somo betikan jeng. Somo sabi sa ABOP betikan jeng. En de mai waarde de sevi. En de mai make a belofte ke tumati. Taki de godo. En mi denki taki abio de wan samenwerken voor wijsheid. En als je dat wel erin kan vinden, dan mi denki taki in continuering. In continuering. Dus wat dat betreft, miro denki, probleem jij niet.
Alla extra die man teke mee, omdat je abi wan doel, je wan niet wan pensie, en je sisa a lever you, en if je man vermenigvuldig en maal 2 zal lever you, tide, met a mogelijke groei voor beide partijen, en even iemand naki 100% neemt, dat moet je even telipia deno. 2:10. En dat stuk voor Zaman betaki baka. Of voor Azani. Ja, inderdaad, dus dat awang toli voor Abob, sa Abob muokone. Utaki aba groei en natuurlijk als partij, de man taki teye go vooruit en ja libi. Fi be de waman, inobe woko ibe tanga ima, nyoye taki e woko, i kon bigi. Dan kan hij nou bawosu, maar oye taki yu am piki pesi fi, efa yu am fi fende wa uma fi, janga yu ma wa yu osu, maar i de manenge fi se fi e pai yu osu. Maar i deta janga yu ma uspar, dan we taki ye sakasiton, ye alisiton te, efa wan piking tukamba woning o bau. Dus abo pa ga manenge, dan mi denki taki eke partij je gro, tegenwoordig, ik kapoti abob, eke a derde partij nya konde, dan denk ik dat je amoy amoy fu i abi wa moy gaan partij centrum, dat je zo i fesi, dat je zo i ombigide, om manenge jude. Natuurlijk, de mami bijna, de pers me begrijpt samen, itaki, zei de me leggen nadruk te patolia. Bijna, je taki na meer administratiekantoor, maar als je, even wanya massa ike abob, abob usap taki abob na partij je libi. Isi, da abuya, abunfu, i abi wan stevie partij centrum, pe iman so i heeft taki dishami. Mi tonga manenge disha mi aya abob de aya abob tambu chou taki abobu kong da ya we mi chu zevi ya ni dat we gwa aka of we gwa disima man im so zevi ai im so zevi dus me begrijp dat die maar dat echt tawans aan vu a bestuur voor abob minusap voor de ma abidesande in planning of kan de ma iwo kwa desande. Dus we zullen horen, maar midden eens en me onderstrepen en me denk dat je abob moet maken serieus work of je wanneer je ervoor zorgt dat je apartheid bigi apartheid egro apartheid mogelijk kan tonen aan nummer 1 partij en ja konde of 2 CV, want nu staan ze op nummer 3, ja, qua aantal zetels. Ja, en dan verwachten dit dat je abob egroete. Je begrijpt dat, dan is het goed, ja. Aboen voor vestiging, tapa facide. Natuurlijk, als je kijkt en de mabi oser, dingen kijk je me. NPS abi grondjari, VAP abi olifant, minusasa abopo, abi ma abopo, afusatan was aan neer, ja. En dat na gewoon werk voor, bestuur voor abob. En dat moeten ze doen. Ik denk dat het een kwestie van moeten is. Ja. En ja, weet je van Mantaki, liga jij systeem en ik vind ook dat je de man ja kans. Ik vind dat je de man ja kans. Dat is ook persoonlijk minus sabi isabi, maar jij een bedrijf, amandai lonto een bedrijf, mino denk je wang to die yali. Isi, daar man kies je kans. Ik denk dat je een bedrijf expertise de ook toe die moest staan man bij. Dat je van vice-president door beroep te ba ex-directeur of directeur Joshua af. Dat de man dan staan man bij. Is dat misschien een traject voor eerste jaar maar wat kan je leren maar de piki fini sani. En ja la kon je abi piki ezelbruggetjes die met doa Mosmart isabi. Dan, maar je staat maar bij en een management team de ook toe. Die staan maar bij. Maar ik denk dat je kans de umugiamai. Maar als je niet denkt, ja, dat je van taki. En een probleem waar maar uit dat bedrijf kan komen. Maar ook toe als aan dan een probleem ik van mij de mij wan de ja zo te de man opportun man ko. Als aan na kwaliteit aan mama bi fucha ya woko. A de woko maar inderdaad moet dat woko. Is ie? Maar jullie die leiding inderdaad in mijn visie.
Iman lezen, me man begrijpt waarover a wokwego. Me man verstaan woko, dat wel. Easy. Maar if man verstaan woko, je hebt drive voor de man verstaan. Den san die wo chai konfu, zodat ik bedrijf daar mo bungo afesi. Dan moet het kunnen. En voor mij maakt het niet zoveel uit. If je de jarenlang in je bedrijf of PBD voor na doze de matchai koma yabi wat raak vlakken aan asani yabi visie aba woko di mgo dudang dat inom de een probleem. Maar natuurlijk, ik stel altijd de vraag. Zij de een rol voor vakbond en ja, hij niet de PC ook ja. Je voelt naar de man mugi fiat of niet. Maar uiteindelijk, ik weet dat bijvoorbeeld hij niet zo'n situatie dan. Die ouder nee. Hij positioneert. Natuurlijk, je mag spreken dat hij altijd aan een vakbond. 2:45 hij niet aan kon. Dan tolli voor een kerstboom. Dan maar zijn allemaal lastig. Zijn allemaal... Ik weet niet. Ufu veli. Echt ufu veli. Isabi. Mise vino kaba fustang. Ma mino sabi anga sande mai bawa sani. Na gasi de man potino of sang. Maar natuurlijk kan het de kerstboom die bij Gwenti zie. Maar hier kerstboom je komt op een onafhankelijkheidsplein. Sowieso, het wordt een reuze kerstboom. En de mij walkoning, we zitten al 13 december. Maar de man laat hier. Wie is vanaf de man laat die? Oké. Begrijp dat je 26 meter kerstboom ode. Maar ala suutu sande mai taki van kerstboom. En ik weet niet of we bijvoorbeeld een kerstboom een koppel aan een regering of een koppel in een president. Ik weet niet. En dan mai taki na kerstboom voor Chan. Maar dan maar voor shaiken naar de mai zitten. Ja, en mi vind dat je bent tampi kouluku. Sade mai zetten neer. Maar u begin een judge. U begin dat je met zo te zijn van kerstboom of van model die de maar is zet op. Dan mi no zeker dat die boom. En ala you kan afude azelfde. Tak ya moet dit no mo ke va rulis be poti of ye di bauta be suda kerstboom fu bauta be mooi en ala zo te zijn. Men go luku sa de man e poti. Bika men fu je lolo adoche tak yo mensani. Ana pe snapshot was tu na pe. Is ie? Oké, de man dat je ook doet dat je eigenlijk shaika e potje. Die samenleving lantina voorbij. En dat is goed voor de man dat je zo dat je aan je kost money. Dan is het goed. Isabi. Osap de man de man die. En om de man probleem eigenlijk voor bedrijven ik shaika de man doe deze aan je release. Want en dat je want dat je de man sani maar de man je kies je ook voor lanti regelmatig even naar podium even naar die. Dus als je iets doet voor de gemeenschap is het goed. Abon voor de man je doet de soort san ja ook toe af en toe. Ik begrijp. En dat is nou mooi van toch a kerstwego dus je moet het kunnen. Maar mi vind dat je met je wakiti luku fa a kerstboom ja zo ode. Usap dat je de man fushaike de man edu mooi zani en ko luku va disi ook uit.
Oansi echt van adisia zo ko uit. Mek je no abiala zo to sanye taki van kerstboom. Luko de man poti wan toe mooi sani na Gravenstraat ook toe. Ja, tapapasi. Mooi lichtjes zo. Je rij passa jondo. Mino shaan netje te. Isabi maar. Mi denk dat ik me uno finje bo kwa sani. Uiteindelijk nou kerstboom toch. Ik is aan een man als aan Dina onafhankelijkheidsplein. Laten we even wachten. Denk ik kan ik go met weekend. Dat de man umabwa bete beeld. Voor een kerstboom die de man is zet op. Ja, dus. Me ga uno finje om mensen niet. Toch weer dat is zomaar. 3:10. Hij dat prestaki. Eigenlijk. Amo hebiyali. Ne we go kabaya. Ne me ke ayali amu pasai jesi. Ik va prestaki lang 2022 moet ayali fu dusani. Ayali di mo bete mu kongivi. En efu ade aan money ondersteunen, dan nou de probleem. Bika, hoe jij verschillende toezeggingen. IMF 22 december. Dan ade tapa bord voor a directie eigenlijk die kataki. Pewan besluit mukai. Maar hoe verwacht al zodanig dat die afkeuring ook komt. En dan zijn we kiezen money, maar ook toevoegen IDB en zo zijn ook kiezen money. Dus dan we bibi best wel tagi tayali kade wa mo bete yali. Maar anom de wa bete yali wa mo fu, maar desma anya kone mu fientu. Daarom is het goed, ik heb de man takatoli van aanpassing van belasting schrijven, maar het moet goed uitgelegd worden naar die mensen. Daarom je je woko, je actie woko, basi, voor een belastingdeskundige, je tjai kon voor leggen uit. De man moet leggen des maar des aan uit. Maar ook door degene die je taak de, en voor een voorlichting aan je tjai kon leggen des maar aan uit. Want als je een regering doet aan die des maar jij niet kunt zien en dan woko basje kiezen. Augine. Na je regering kies Augine. Dus soms aan je regering. We zien ook op basis bij later na ne informeer desma, maar informeer desma, takanga desma, leli desma, make desma fustang asani die edu. Bika één ondersteunen voor productie, projecten je doet, maar ook toch even adipi voor de belasting schrijven aan ala desande. I vakantiemoney, in vinden veel meer vakantiegeld, in hou veel meer over, wat mogen aan deel, niet belast. Weet je, dat ding, zijn de een collega de sama mo boom uit. Voor de sma voestan, zei de meka president dat die 2022 goed de wa mo bete yali. Die gaan ala de sania op een rijtje geplaatst, meke a conclusie de ekai. Maar dan moet je die mensen goed informeren voor de sma. Begrijp als aan boem en teken aan mee en teken ook toe aan die wegi de zevi dat je inderdaad voor na disi dan als dat wat mo bete yali. Maar inderdaad even IMF kom de besparing die mij taki de holy en ook toe dit internationale organisaties, banken, vijfwantaking, die zeggen ondersteunen toe aan zijn konde dan we abi wat betere financiële armslag voor Mandusani. En dus een minister voor, we gaan afronden, een minister voor volksgezondheid, dan atoli van man awan buntoli sa amantaki atoli voedingsspecialisten. Natuurlijk, taki alla specialisten die mij overfactureer. Of ze die mij doen. Natuurlijk, dat nou een bijna je taki een zware beschuldiging.
Maar, even de zijn dem komoto. Want inderdaad, dan is onnodig. Je pot meer kosten. Want je uitleg als maar je tegen dat je bagel hem zelf niet eens soms dat de specialisten edu. Maar zo je de mij kan je dat je imugo even na a bonfi of sambe passa je de oluku. Tegen de na iluku no aan kiesani. Na mevrouw van je fi. Ana beatimo, San passa de day die passa zij doe. Oké, is goed. Over 2 weken, dan zie ik je weer. Daar kaba, kan dit 2, 3, 4 minuten, 5 minuten, ik kaba. En in mijn boek. Als je met een keer verwijzen naar CV. En natuurlijk, je begrijpt aan minister, je dat het kost money. Inderdaad, even van nou doen. Je moet kan je deze maar een specialist ook toe. Maar je begrijpt, je moet monitoren. Ik kan begrijpen, vandaar dat je awang lastig zijn. Want ook toen aan de nata zit dat je hoe potty streep de huisartsen. Dat je bijna minus een beetje als maar de voet de devotie of verwijzen als maar nee. Ja, dan is zo. Wie ziet natuurlijk dat je huisarts dat je inoman als een mugwa specialist. En specialist moet behandelen astma. En wanneer we weer de Saudi kost voor na behandelen astma, de moet kiezen dan na behandelen aan kiezen. Vandaar dat met dat als een pikje lastig zijn. Maar je begrijpt, minister, voor mij doe aan overfacturering. Dan dat is nou een kwalijke zaak. Maar uno moet voorzichtig in die zin dat je kost no moet heet to missie dus. Unau lukwas manga beste fasi. Nee, ja beste fasi wisia kosto he a gezondheid na prijs. Beter gaan de kaba. A gezondheid no abi prijs. Fasama moet voor een specialist moet woken vanaf dag 1. Met een specialist woken vanaf dag 1. Natuurlijk, veel zo dat maar lukken het en man geen zijn voor je PET daar. Ja, zo dat daar. Maar van oma moet verwijzen. Isabi, want de minister heeft aquí about verspilling en inefficiëntie die heeft in de plaats binnen de gezondheidszorg. En ik zeg, natuurlijk dan moet je die dingen bekijken. Man bedenkt modellen, solugutaki inefficiëntie vinden minder plaats en dat verspilling ook toe vinden minder plaats. Dan moeten we modellen opzetten. Voorkom desande. Overconsumptie. Ja. Maar ik vind het dat je dan zijn je gwa lab to misi radiologie testen je doet voor to misi. Ik zeg, not ino voor eva de van no do. Maar sa no de van no do no moet do. Dat begrijp ik best. Sa no de van no do no moet do. Ja, mam ja voorbeeld van zo sama ifuka dat je de poti dan voor rala asset die mugo. Dan kan het tuyu langa isu do bangi tapude. Dat tego voor data actie taki. Fai guangai de die passa alasani boom. Anayati toch? Oké, boom. Is goed over 2 weken. Is dat dan dat die lastig. En daarvoor moest je ook nog een verwijsbrief meenemen. Dus dan je begrijpt, ama. Nee, maar de mana lobby ama. Wat ik maar fa ama de kiso antama. Maar ja, mana. Huisarts natuurlijk ama one specialiteit, maar amara van huis uit huisarts eigenlijk ikataki. En minosabi voor van relatie voor de huisarts en de specialisten de maar kono zoeken naar piside. Maar belangrijk hoe breed het aki aanstaan die de man meestaan dat die wij is maar aan belangrijk zijn niet amartaki. Maar ik zeg laten we heel voorzichtig daarmee zijn. Maar natuurlijk even zijn die bepaalde specialisten in mechanisme even schuldig aan dat die moet komoto en inderdaad ik van mij dat je betere controle moet kunnen verwijsbeleid.
Ja? Maar ook toe aan om dit aki, atjasama ide voor de defosi overwijzen, sama. Voor dat aan mamo, als het aan mamo, aan sabisamo, of dat moet echt voorgelegd worden aan een specialist. Dan moet dat gebeuren. Dan moeten we niet letten op dat je al kostumisie. Apisi de dat hij wani. Luku van mama ite, ama sabi model van voor probeer voor je sama voor luku asama. Dat moet kunnen. Maar van mamo of van wani mo beter inzicht vanuit een specialist. Dan moet dat gewoon gebeuren. Dan moet er niet gekeken worden naar dat je jou die toemissie. Gezondheid na biprijs. Dat moeten we wel voorop stellen. Maar ik vind inderdaad betere controle, betere dingen. Betere plannen voor voorkom inefficiëntie, voor voorkom verspilling. Daar ben ik helemaal voor. Ja, voor Luko en natuurlijk, dus aan je zaken over factureren, maar of de mij frauderen, dan moet er betere controlemechanismen misschien komen voor Luko takifa, ik ga voorkom dit aan dit. Ja. En als dat kan lukken, dan merk ik dat je san kan mobo. Maar ja, betere waarderen voor de smaak en gezondheidszorg gewoon belangrijk zijn. Want voor de smaak ik weet de mama wat trace ik go verdien mo bete toe dan. Je begrijpt dat je de man harigwe. Je begrijpt, maar dat moet het niet zijn. Wat de man van nou doe ja zo ook toe. Dus dan we verwachten tenminste dat je ding maar ook ja en de kiezen van waardering pe de zeven kan de tevreden aan je. 1 minuut na 3 uur, ik moet afsluiten, want Ayudo, de berichten we lezen later. Ja, en de voiceberichten ook toe beluister. Goed, tegen mijn mooiste tibaka, nagomo fawe. Tamam manten uja TV, elfu yuwa nyayara ale wanyu bakadina dan udea zo voor presenteren wanyu aflevering voor kindaki. En natuurlijk tideneti 8:30 dat wabi gongo saboto. Ja? Te tama een nieuwe aflevering voor kindaki. Anga bagili. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kindaki anga bagili. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagili de aso baka anga kindaki. Baka kolio baka. E konemu boko. Baka mane polio